Ik ben Wietse Dijkstra. Ik ben 26 jaar, kom uit Ljouwert. Ik ben muzikant en ik organiseer feestjes. Waarom ik een Leenfries ben, is denk ik omdat een groot deel van mijn werk gaat om Friesland. En omdat ik een groot deel van mijn werk in het teken zet van het plakwerk waar ik kom een stukje spannender te maken. Als Leenfries zijnde is het sowieso een eer om daar onderdeel van te wezen, maar ik denk ik dat het een mooie uitnodiging is voor iedereen die denkt, hey, het vind ik ook wel cool om daarom mee te doen. Dus misschien is dat wel een verhaal wat voor mensen een soort van een vuurke onwakker die ken. Het clubhuis is een onafhankelijke broedplaats. Het is eigenlijk de permanente beweging van Welcome to the Village. Dus op dat festival ben we dwanen met podiumkunsten, voedsel, beeldende kunst, duurzaamheid en social design. En dat zijn alle onderdelen die eigenlijk al even rondkomen in het clubhuis, maar dan het hele jaar terug. Dus we binnen een atelierruimte, we binnen een concertzaal, we binnen een oefenruimte, we gaan greentuin, we organiseren diners. Eigenlijk toch wat we zelf belangrijk vinden op het gebied van cultuur en maatschappij. En dat plak, dat ben we met elkaar zelf van onderop aan het opbouwen. Waar ik het meest grutsk op ben, is hoe eigenwijs we binnen. Dat levert een hele interessante dynamiek op. Ik denk dat over het algemeen vind ik het te gek hoe die eigenwijs is en dat nou ja, de praatjes die komen net zo voor je. En dat vind ik wel heel fijn. Dus alles was just of alles was maaimakkers, dat is echt. Ik merk steeds meer dat het iets heel moois is en dat het opvalt. Helemaal als we in Nederland gaan, bijvoorbeeld met projecten die we doen, dan of iedereen had wel een keer van Friesland jet, of mensen vinden het super cool dat we een eigen taal hebben. En dat vind ik heel mooi aan onze provincie.